Panos por convisa mi keer a invita e praise-team. Om te beginnen wil ik onze praise-team uitnodigen, Panos van canta nos cantica di tema. zodat we ons themalied kunnen zingen. Awe nos te cante op het ouderwetse manier. Vandaag zullen we het op de ouderwetse manier zingen. Amen? Amen. Wow. Para por tu seguridad, con nos te queda ancra, riba y roca fiel con Cristo Jesús. Amen. Para lo siguiente nos ve canta, cantica 183. Dus als volgt zullen we het lied 183 gaan zingen. Mi que canta Cristo su amor. Ik wil de liefde van Jezus, van Christus zingen. Cristo Jesús, mi salvación.
su amor para nós. Hoe mooi is de liefde van Christus voor ons. Nós está seguindo com cantica que chama Nossa é hora. We gaan het volgende lied zingen. Wij weten de tijd niet. 604. 604. E cantica tabisa. En het lied zegt als volgt. Nós não é hora com Cristo também. We weten de tijdstip niet wanneer Christus komt. Aunque que sinal não tabisa está cerca, Terwijl de signalen wel zeggen dat het nabij is, lo está bem, cumpre sua promessa preciosa. maar hij zal zijn wonderbaarlijke belofte komen waarmaken. Ora sim, nós não sabe. Maar de tijdstip weten wij niet. Amém, Romana. Nós Amen, passamos de uma broeders palavra en de oração zusters. We zullen nu een woord van gebed doen, com o brother Steven. die gebracht wordt door broeder Steven. Vamos para nossa cabeça. Laten we onze hoofden buigen. Tada de amor, nós te agradecemos imensamente que va três nossa quinanan. O liefdevolle Vader, we zijn u zo dankbaar dat u ons hier samen hebt gebracht. Va três nos sani salvo, Senhor, va spar-nos e va caminda. U hebt ons hier gezond en veilig gebracht. U hebt ons gespaard onderweg. Pero tada de amor, a worko, wat vai preparar para papi conosco. Maar Vader, ook u gaat ons voorbereiden op Nós te het woord. pedimos presença de vos Espírito Santo We vragen van de aanwezigheid van uw Heilige Geest. para mover em lugar aqui.
om door deze gebouwen heen te gaan. Vea waki, Senhor, toque coração, abre coração. Vanaf dit moment, Heer, raak de harten aan. Passina que a mensagem wordt apresentada. Zodat wanneer de boodschap gebracht wordt, E coração porta recipiente. dat de harten het kunnen ontvangen. Assim, Senhor, que a mensagem podrienta e a raiz. Zodat de boodschap naar binnen kan gaan en wortel kan krijgen. Dank je, Senhor, nos agradecido We danken u, Heer. imensamente a noite, em nome de Baiu Cristo Jesus. We danken u enorm, Heer, in de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amém. Amen. Nós vamos seguir para speciaal trece para a irmã Biula. We gaan dus door met een speciaal gebracht door onze zuster Beulah. A irmã lo canta a capella. En zuster gaat a cappella zingen. El cantica llama al amparo de la roca. Aunque ruja la tormenta, se desate el derredor, al amparo de la roca salvo estoy. Si la tempestad aumenta, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si conmigo está el Señor, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Aunque ruge el mar furioso y agotando es el turbón, al amparo de la roca salvo estoy. En el huerto de reposo, ya volando en oración, al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si conmigo está el Señor, no tendré ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estoy. Con ternura Dios me cuida del peligro y del dolor. Al amparo de la roca salvo
valioso para él. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Al amparo de la roca, salvo estoy. Si contigo está el Señor, no tendrás ningún temor. Al amparo de la roca, salvo estás. Agora que nós passa para nossa secção de testemunho e a outra beurt van onze irmã Anna. En vandaag gaan we verder dus met het onderdeel van het getuigenis. En het is de beurt aan onze zuster Anna. Irmã Anna tem 10 minutos para contar seu testemunho. Zuster Anna heeft dus 10 minuten om haar getuigenis te vertellen. Goedenavond, broeders en zusters. Dios bendiga vos nang. God zegen jullie rijkelijk. E mi testimonio, mi tenho hope testimonio, mi posso escrever book, pero mi que conta testimonio. Ik kan heel veel getuigenissen vertellen, ik kan er boeken van schrijven, maar ik ga 1 getuigenis vertellen. Essa aqui tá over de fé. En deze gaat over geloof. Sobre fé ta querer, então como cristianos nos ter in fé em Deus. Want geloof is geloof in God en we hebben dat nodig in God. Oké, mi tenho 6 anos como tá na Holanda. Ik heb 6 jaar dat ik in Nederland woon. Maneira romana sa ora bobi Holanda tá trastorno para bonha casa. En veel mensen weten dat wanneer je dus in Nederland komt wonen, dat de moeite is om aan een woning te komen. Ora como chego Holanda, ma base com amiga de mi. Toen ik in Nederland aankwam, kwam ik bij een vriendin terecht. Luna depois, amigo avisanos que trabalha Boneiro, conosco porque da cujo caso Luna, nós trabalha um ano depois. Dus na een maand ging een vriend van ons naar Bonaire en we konden dus in zijn woning blijven. Depois de nang, ma bin conhecer senhora su casa, também tá huur casa. En daarna ontmoette ik dus de echtgenoot van een vrouw die ook woningen verhuurt. E nang mi abai huur casa, então mi por skibi. En daar heb ik een woning gehuurd en daar kon ik hem ook inschrijven. E depois de 3 luna, meneer a decidir de começar sendo verwarming, passina e posaka maseng fordini. En op een gegeven moment, na 3 maanden, begon de eigenaar dus de verwarming omhoog te doen, waardoor ik meer geld moest betalen. Anteriori, orma bin tras di lo que estaba tahasi, mi a decidir de buscar outro caminho para mi bai. En toen ik dus ontdekte wat hij aan het doen was, besloot ik dus te verhuizen. Depois de nang bianha, senhora que estava a huur su casa a trobe. En toen ontmoette ik weer een vrouw die haar woning verhuurde. E nang nos me pora huur casa e nos pora biba ano. We konden de woning huren, maar we konden alleen 1 jaar verblijven. Depois ela bisa que 5 vende su casa, a tamina carrera trobe para buscar casa. En daarna zei ze moet haar woning verkopen, dus ik was weer in een haastigheid om te verhuizen. Nang bi inspecta e casa, então mi mestera sali com urgência, mi nota timpa riba ni pa bau. Ze kwamen de woning inspecteren, ik moest gewoon met spoed weggaan, dus ik wist geen kant op te gaan. Eu me di prima de mi kutaba tabiba de Arnhem, me di kunelegami binkeda masketa 12 maanden acabou. En ik heb een nicht in Arnhem wonen, ik zei laat me op zijn minst 2 weken bij jou verblijven. E ora collega die come bem se perde su casa e é unha nang. En toen was een collega van mij die nagels doet. Anto di come pa colme la bai num cas pa wa com caixa pa compra, anto hene nang que huur e cas. Dus ze ging toevallig bij een woning om een kast te kopen en die mensen daar willen hun huis verhuren. Que men de processo de 12 maanden tava tasi oração, pedi Senhor abre porta para mi por aí cas. Dus in de periode van 2 weken was ik dus ernstig aan het bidden om God te vragen dat ik een woning kan krijgen. E ora mi abai pape que muito moe. En toen ben ik weer deze dame gaan praten. Anto e ora mi por huur e cas. En toen kon ik dus deze woning huren. Pero mi no por skibi. Maar ik kon me niet inschrijven. Pues e ori abai biba seca su muito ombra, anto mi tatinku biba de cas si skibi. Dus zij ging bij haar vriend inwonen en ik kon daar wonen, maar ik kon me niet inschrijven. Depois de luna muito moe de comer, e timester de su casa, passou su pareja começar su tele, anto e no porquê de ser pareja mais. En na een maand zei de vrouw van nee, ik moet terug naar mijn woning, want er was sprake van huiselijk geweld. Ik kan niet meer met hem blijven. E ora ma bij de oração me diz, Senhor,
Judami pa mi een kas. En toen ging ik weer in gebed. Zei ik, oh Heer, help me om aan een woning te komen. Dus ma Biolanda, mi no atuma uitkering nunca, paso mi ta gusta tra, pues sempre me atra. En ik ben toen in Nederland gekomen en ik heb geen uitkering genomen, want ik wilde altijd werken. Eu collega die me di bossa, me tin conoci africano, kuta onderhuurkas. En toen zei een collega van mij, ik ken een Afrikaanse persoon die dus woning onderverhuurt. Ami kunota timpa riba ni pa bou, mi di no, mi ta tume kas, paso mi ta tra. Pero atrobe, mi ta bay huur kas, pero mi no poskibi ne adres. En ik had geen kans om op te gaan, dus ik dacht weer, ja, ik moet toch die woning gaan huren. Maar ja, dan kon ik me weer niet inschrijven. Dus ora mi a decidi di bay nang, antoyori ma queda de kas, haciendo oración, ma queda biba 2 años de kas. Dus ik heb toch de woning geaccepteerd. Ik ben daar 2 jaar blijven wonen, terwijl ik steeds aan het bidden was. Ora mi ta corona 2002, mi di Señor, posa tata ma cansa di queda aquí aya. En toen in 2002 zei ik, oh vader, ik ben zat om steeds heen en weer te gaan. Mi ta bay una tata specialmente pa un kas. Ik ga vasten speciaal voor een woning. Anto ora ma pone luna di juni, mi ayuna di 1 di juni te 30 di juni, di 6 ore me inta te 6 ore tardi, sin bebe agua, sin come, y haciendo oración. Dus toen ben ik dus van 1 juni tot met 30 juni heb ik gevast van 6 uur ochtend tot 6 uur in de avond zonder te drinken en zonder te eten. Pero de periodo mi ta tin basta huisbezichtiging, kom je pora bij wak diferente kas. Maar in die periode had ik heel veel woningbezichtigingen waar ik dus op zoek kon gaan kijken naar een woning. Pero no tapa na mi smaak. Maar geen één was naar mijn wens. Y mi ta corda ku de mi oración mi di tata, mi kepa po bendicionami kun kas, pa mi kumiyu, pero un kas nopo ku ami ta promende ku tabai biba denje. En ik zei nog, ik was aan het bidden. Ik zei, oh Heer, ik wil dat u mij zegent met een nieuwe woning waar ik en mijn kind in kunnen wonen als eerste persoon. Rumanang fin di juni yega mi no ahaya kas. En broeders en zus, het eind van juni brak aan en ik had nog steeds geen woning. Anto den 2001 voor die comienzo de januari, teco dezember, mi tabata subi live tour dia sin falta un dia, donando bijbeles. En in het jaar 2001 van januari tot en met december was ik elke dag live aanwezig om bijbelstudie te geven. Ora fin di juni yega mi di tata, wa quanto cos mi ta hace aqui? Mi ta duna bijbeles, mi ta resa kuende, mi ta si tour tipicos, pero señor mayuna, bono duna me kas. En toen was het eind juni en ik dacht, Heer, ik geef bijbelles, ik doe van alles voor u. Ik ben aan het vasten en nog steeds heb ik geen woning. Mi tabata decepcionar humana. Ik was echt teleurgesteld. Y también rabia. En ik was ook boos. Pero después de un par de minutos, Espíritu Santo toca mi corazón. Maar na een paar minuten had de Heilige Geest mijn hart geraakt. Mi hay un duele profundo de mi corazón. En ik had echt diepe spijt in mijn hart. Pa sombra, Señora, mostrami, pa bin un lugar, ba kai tebou, antobra nunca mi lagabo ribakaya. Want God liet me dat toen zien, ik ben in een onbekend land gekomen. Ba come turdia, ba bebe, ba bisti, ba tra, y hasta bota trapa mi tambe. En hij heeft me nooit in de steek gelaten, want ik heb gegeten, ik heb gedronken, ik had een dak boven mijn hoofd. En ik heb zelfs voor God kunnen werken. Mi akaya bowi ma kumisas clama na Dios pa perdón. En ik viel op de grond en ik begon te huilen voor Heer voor vergiffenis. Mi di Señor, perdonami, mi saco mi ta malo, y mi ta hopi desagradeci. En Heer, ik zei vergeven van ik ben echt ondankbaar. Pero tata mi ta confia riba lo que me ha pedido. Maar Heer, ik vertrouw op hetgeen wat ik u heb gevraagd. Y lo mi sigue reza pa lo que me ha pedido y confia ku lobo doname. En ik blijf dus bidden voor wat ik u heb gevraagd en ik vertrouw erop dat ik het krijg. Y may un paz riba mi corazón. En ik krijg een rust op mijn hart. Den november mi ta riba live ta donando les di Bijbel. Un pastor pentecostal a subibisami kumbay ana, amit ta pastor talende. En op een gegeven moment was ik dus in november een bijbelstudie aan het geven. En er kwam een pastoor van de Pinkstergemeente. En hij zei, Anna, ik ben een pastoor van de Pinkstergemeente. Dinge live mi di, ta kung een pastor que de bin papi kumi, en conoce mi. En het was in die live bijbelstudie. Dus hoe kon die pastoor tegen mij spreken? Hij kent mij niet. Pero min preocupa mi, diora mi kaba ku live mi ta bay papi kuni. En ik maakte me geen zorgen. Ik dacht, wanneer ik klaar ben, dan ga ik met hem spreken. Según como bin sera conocí que pastor, ma conoce su casa, anto ora kumita bata den e casa, sumita ti un postadres. Ik had dus een postadres en toen ik dus deze pastoor en zijn vrouw leerde kennen. Holanda decidi descreve me totalmente für Holanda, ma bira desconocí pa Holanda. Mi nota existi mas no Holanda, so na schrijf me uit. Dus toen heeft de gemeente me besloten om me helemaal uit te schrijven. Dus ik was niet ingeschreven in Nederland.
E ora mi di che pastor bossa, nangas que mi totalmente for de Holanda, o escolta bel mi, kenta bel mi passunto de mi pascol, pero nos não tem caminho de esquibi. En op een gegeven moment was ik zo angstig, want ik zei, de school van mijn kind belt, iedereen belt en ik sta nergens ingeschreven. Ore, maneira que Deus de ser pastor pentecostal aqui. En het is alsof God tegen me zegt, zeg tegen deze pastoor van de Pinkstergemeente. E pastor de bom preocupa Ana. Bini se camina Amersfoort aqui nana. Me tem senhora que te ajuda tu renen to nantanya kasumbe. En hij zei, nee, kom bij mij hier in Amersfoort. Ik ken een vrouw die heel veel mensen helpt en ze hebben heel snel een woning. Maar pai se que pastor, nossa papia, nossa oração, mas sali pai se que senhora. En ik ben bij de pastoor geweest en we zijn gaan bidden en ik ben toen naar die mevrouw gegaan. Eu senhora trauma com para mim e promesse man, mas sali número 6 e de 12 man, mas sali nummer 3. Dus ze heeft een account voor me aangemaakt. De eerste week was ik nummer 16 en de tweede week nummer 3. De ora maar bij wak de mijn mail. En op dat moment ging ik mijn mail kijken. Lugar me tá falta dia mais para me clique pe casa bira de mim, passou maar bij para na nummer 1. En er was dus nog 1 dag waarop ik kon klikken en het bleek dus dat ik op nummer 1 stond. Agora me tava tendo problema. Maar ik had een probleem. Pa sombra, ora que boa casa, que falta papel, bo no por bira dono de casa. Want wanneer je dus een woning toegewezen krijgt en er ontbreekt 1 papier, kan je geen eigenaar worden van een woning. Dus, minuto para ti mi BKR. En ik had geen BKR. E ora ma bel Argenis. En toen heb ik dus Argenis gebeld. Kutaba tamiru mande in Cristo. En het was dus mijn broeder in Christus. Antore mi dikune Argenis minu purai kas. En die zei, Argenis, ik kan de woning niet krijgen. Argenis di ane kas tadibo. En Argenis zei, jawel hoor, de woning is voor jou. Bai in kaborudia, bai pape ku Dios di bekasta. Ga op je knieën en bid tot God, want de woning is voor jou. Ma bai resa. Ik ben gaan bidden. Mayora mas clama. Ik heb gehuild aan de Heer. Mi di Señor. Ik zei, Heer, basi mi number 1 ta di meta. U hebt mij tot nummer 1 gemaakt, de woning is voor mij. E ora e dia llega com mita tingu beasi bezichtiging de kas. En op dat moment moest ik dus de woning bezichtigen. Antomia ten un bos bisami bai ku bo Bijbel. En ik hoorde een stem tegen mij zeggen, neem je Bijbel mee. Antoro bo bai de kas hinke de la chichekas. En als je in de woning hebt, stop het in de la van de woning. Ora ma bai ma waki kas mi de kas ta bom. Dankie Señor. En toen ik dus daar ging, zag ik de woning. Het is een goede woning hier, dank u. Ma hinke lachi ding e Bijbel de lachi kushina, ma sere ma bai. Ik heb dus de Bijbel in de keukenla gezet en ik ben weggegaan. Que meni na palavra de Dios ya tabata de kas kaba. En daar, op dat moment was het woord van God dus al in de woning. E ora ku e dia llega pa entregar papel. En op dat moment dat dus de papieren ingeleverd moesten worden. Mi dice, señora, un papel me falta, de papel de BKR. En ik zei, heer, mevrouw, er mist alleen maar 1 papier van BKR. Pero Marisa pide Dios pa es un wonder, anto mi saque tabay así. Maar ik heb gebeden tot mijn God voor een wonder en ik weet dat hij dat gaat doen. Señora, mi no tin postadres, mi no tin camindas que bi. Mevrouw, ik heb geen postadres, ik sta nergens ingeschreven. E dibo no preocupa. Vaya e cas, e nambo tabay escribe ore. Ze zei, maak je geen zorgen, je hebt de woning gekregen, daar ga je je inschrijven. Mi di halleluja, gloria a Dios. En ik zei, oh halleluja, eer aan de Heer. Pa sombra Dios tá bom. Want de Heer is goed. Que me nota importa con chiqui, con grande bo prueba ta. Dus het maakt niet uit hoe groot je bewijs is. Un cosmica beproeving is. encorajar humana. Maar 1 ding wil ik zeggen, broeders en zusters. Confia en Dios. Vertrouw op God. Paso Dios ora nota de nos. Want de tijd van God is niet van ons. Y nos ora nota de je. En onze tijd is niet van hem. Y te envianos que un cos chiquito. En soms willen we iets kleins. Pero Dios tiene un cos mucho más grande de lo que nos pensa. Maar God heeft iets veel groters voor ons. Dios bendicionar humana. God zegen, broeders en Y zusters. saco bendición también na caminda. En weet dat ook jouw zegening onderweg is. Dank je. Dank jullie wel. Amen. Dank je, hermana Ana. Amen. Dank je wel, zuster Anna. Awel, agora que llega o momento para nós ralar cinta para trás. Dus het moment is aangebroken dat we goed gaan zitten. Buckle up, Onze riemen vast. pen pakken Onze pen bij de hand. en onze schriften. En onze schriften. Want de Alexis Mariana Want onze broeder Alexis Mariana gaat vanavond Hende Cansa Mister di Sosiego. Hij gaat ons laten zien wat hij daarmee bedoelt. Ele Ja? mostra-nos que médico rende cansar mestre sossego. Nós está nodig even broeder Papu op.
para assim é por quebra e pão chiqui para nós. Dus we nodigen broeder Papa naar voren, zodat hij het brood met ons kan delen. Bom, di mi parte também, boa noite na turende presente. Ook namens mij van harte welkom aan iedereen aanwezig. Me sumamente contento a noite de por compartir com você a palavra do Senhor. Ik ben heel blij om vanavond weer het woord van God met jullie te delen. E me está seguro que a noite Deus lo papia com cada de nós biamas. En ik weet zeker dat God nogmaals met ons zal spreken. We me ma bafe trabalho 2 horas mais trempang para ma baikas para me por acaba de chinop e mensagem aqui. En ik ben dus 2 uur eerder van mijn werk vertrokken, zodat ik dus de boodschap nog beter uit kon pluizen. Ja, we noche atrobe nagami kumisana bisabu nós também duik den agua profundo. En ik zeg weer, we gaan dus vandaag weer in diepe water springen. Me atende turende hario voy ora kuna atende het tema het título je mensaje ja we noche. En ik hoorde mensen lachen toen ze dus de titel van de boodschap van vandaag hoorden. Pero queremi. Maar geloof me. Het titel porta gracioso. Maar de titel kan grappig zijn. Pero el contenido ta serio. Maar de inhoud is heel serieus. A we noche manera de nos costumbre y manera ta tema general di ture noche nang aki. En zoals onze gewoonte is van al deze avonden. Nós também começamos aqui depois que nós hacemos palavra de oração. Zullen we beginnen na een woord van gebed. Nós também começamos de boek de Revelação capítulo 14. Beginnen we dus in het boek Openbaring hoofdstuk 14. Versículos 6 e 7. Vers 6 en 7. Je kan het meelezen in je Bijbel. Depois de nang nós está desarrollar e move by. En vanaf daar zullen wij dus steeds verder gaan. Bueno, nós tour te klappen. Zijn we er allemaal klaar voor? Amida, klaar. Ik ben er helemaal klaar A voor. noite botingo sada ambe. Koak. Lo que kubota mira que riba na we noite ta the Mariana connection. En wat je vanavond ook zal zien is dus de Mariana-verbinding. Okay? Me te gusta, maneira só poner de contexto de beisebol, me te gusta pitcha ora ku eta catcha. En ik zeg ook, ik hou ervan om te pitchen wanneer zij de vanger is. Ja, passo essa precies que bala me te tira. Want ze weet precies welke bal ik ga E gooien. você aqui quanto maravilhoso. Weet je wat wonderbaarlijk is? Via lenda a popobisa a lanta kinang na ulanda. Via Linde is dus hier opgegroeid in Nederland. Anto timbia ora me tira algum palavra nan me querer ku essa aqui sieta vai tem dificuldade com né. En soms gooi ik dus woorden waarbij ik denk, well, hier gaat zij moeite mee hebben. Para mim surpresa é também ter back riba me. En tot verbazing gooit ze die woorden terug. Ja, que vem die nós está sumamente contento com a noite. Nós podemos combinar em momento nan aqui. Dus we zijn heel erg blij dat we samen kunnen combineren op dit moment. Bueno, laga Mooi. nós uma palavra de oração chiquito para nós por dentro de palavra do Senhor. Laten we een kort gebed doen, zodat we in het woord van God kunnen gaan. Laga nós reza. Laten we bidden. Amante Dios Todopoderoso, Almachtige, wonderbaarlijke Vader. dengo palavra boa bisa nós. In uw woord heb je ons gezegd Com vida eterna tá conhecer abo e único Deus verdadeiro e Jesus Cristo quem de boa man. dat het eeuwige leven is dat we u kennen en Jezus Christus die u hebt gezonden. Ja, we noite nós que bisabo si Senhor, vida eterna tá basada em conhecimento dibo. En o Heer, vandaag willen wij zeggen, ja, het eeuwige leven betekent dat we u kennen. Nós que é conhecimento. En we willen deze kennis. Educar-nos ao noite. Onderwijs ons vanavond, Heer. Trazer-nos na conhecimento aqui. En breng ons tot deze kennis. Nós te pedimos em nome de Jesus. Dit vragen wij in de naam van Jezus. Amém, Senhor. Amen, Heer. Bueno, laga nós vamos vir rapidamente ao noite de boek de Revelação capítulo 14. Laten we dus snel gaan naar het boek Openbaring, hoofdstuk 14. Nos tema de noite gente cansada em mister de sossego passou é hora de seu juízo allega. Onze thema van vanavond is, mensen die vermoeid zijn, hebben rust nodig, want de uur van zijn oordeel is gekomen. Revelação capítulo 14 versículos 6 e 7. Dus Openbaring, hoofdstuk 14, vers 6 en 7. Bijbel tabisa e me mira outro ángel tabula mei de céu. En de Bijbel zegt, ik zag een engel vliegen in het midden des hemels. Quem de tabatim evangelho eterno para predicar escuta bom.
En wie het eeuwig evangelie te verkondigen heeft, luister goed. Na esnang kutabiba ribater. Aan degenen die op de aarde gezeten zijn. Please highlight a statement A. Zorg dat je dat stukje highlight. Predicana king Aan wie wordt er gepredikt? esnang kutabiba ribater. Aan degenen die op de aarde gezeten zijn. Sobre a noche, mi tabai mostravo algo que quizás baleza e versículo aqui, of baleza e palavra nang aqui, pero que nunca va para quieto ribaje. Want ik ga vanavond iets uitleggen dat je misschien heb je het heel vaak gelezen, maar je hebt er nooit goed bij stilgestaan. Evangelho eterno pa predicana esnang kutabiba ribatera in a nation, i tribu, i lenga, i pueblo. Een eeuwig evangelie te verkondigen aan hen die op de aarde gezeten zijn, aan alle volk, stam, taal en natie. Y él avisa na voz alto. En hij zeide met luide stem: Teme Dios y dune gloria pa sobre e hora de su juicio allega. vrees God en geef hem eer, van het uur van zijn oordeel is gekomen. Y adorar es un pagabón, atención. Y adorar es un cuatrachelo y terra y la man y fuente nang di agua. En aanbid hem die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. En luister goed. Aquí con notable die versículo aquí. Weet je wat opvalt in deze Bijbeltekst? E ángel por acá va avisando adorar Señor of adorar Dios. Want de engel kon ook eindigen door te zeggen: aanbid God. Pero di con eta escoge pa visa adorar es un cuatrachelo terra la man y fuente nang di Maar agua. waarom eindigt hij door te zeggen: aanbid hem die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft? Awe noche Mikei babu e ora pa bok por bang panos bang conectar e dots nang na outro. Dus vandaag wil ik dus dat we al deze verbintenissen aan elkaar gaan brengen. Es un cuatrachelo terra la man y fuente nang di agua. Dus degene die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt E heeft. ora e pergunta wa eta hibana un pregunta automaticamente. En automatisch brengt het ons bij een vraag. Quem es un cuatrachelo terra la man y fuente nang Wie di is agua. degene dan die de hemel, de aarde, de zee en de E waterbronnen ora gemaakt heeft? mi queba por write down riba bo papel e versículo aqui Éxodo capítulo 20. En ik wil dus dat je op je papier noteert Exodus hoofdstuk Y 20. nós lesa versículo 8 te com Jesus. En we lezen dus vers 8 tot en met 11. Ok? Éxodo capítulo 20, laga nos vai enar rapidamente. Laten we heel snel naar Exodus 20 gaan. Romang awe noche, botabai cas awe noche, com vista inteiramente diferente de lo qual como vai contar. Je gaat vandaag dus met een heel ander beeld naar hetgene wat ik je vanavond ga vertellen. Éxodo capítulo 20. Dus Exodus hoofdstuk 20. E di adorar e Dios qua creachelo terra la man e fuente nandial. En hij zei dus: aanbid de God die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Começando de versículo 8. En we beginnen bij vers 8. E também se acorda dia de sábado para santificar. En het zegt: de gedenk de Sabbatdag dat gij die heiligt. 6 dias vou maar traga e assim turbo trabalho. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw Mas werk é de doen. 7 dias da sábado de Senhor, bo Deus. Maar de 7e dag is de Sabbat van de Heer. Riba é dia eibo no mag hasi nenhum trabalho, ni abo, ni bo you homber, ni bo you mue, ni bo servidor homber, ni bo servidor mue, ni bo bacanang, ni esunco ta queda viva pa tempo cerca bo, pa sobra den 6 dias, Senhor asikiko. Traha, shelunan, itera, e kiko mas. Laman e tur lo que tindenan, e a sossegar, riba e de 7 dias, pensei, Senhor, a bendicionar dia de sábado e a santifique. Não sei? Zijn we er? Pues e contesta ribe pergunta de Revelação 4, versículo 7. Dus de antwoord op Openbaring 14 vers 7. Quem é Deus com a criatura cosnan aqui? Wie is de God die dit allemaal heeft geschapen? Até é Deus com a crianan aqui. En hier staat dus de God beschreven die dat heeft gemaakt. Ah? E a creia e shelunan terra laman e tur lo que tin dennan. En hij dus de hemel, de aarde, de zee en al hetgeen wat erin is gemaakt. Agora, wak. Lagame puntraba uma pergunta a noite. En laat me je dus vanavond even een vraag stellen. De com Deus está papia enquanto de adoração.
Waarom spreekt dus God over aanbidding? Di e Dios qua crea cielo nang terra lamang i fuente nang di agua. Van de God die dus de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Y esta hace referencia na e Sabbat. En hij verwijst dus naar de Sabbat. Den e quadro di e ora di su juicio allega. In het kader dat zijn uur van zijn oordeel is gekomen. Nós tem? Zijn we er? Guarda bom, já domingo à noite, mabisabu of nossa mirele den escritura, cu adoração tabasa den guarda Dios su mandamento na. Dus afgelopen zondag heb ik dus verteld dat het God gehoorzaam betekent dat je zijn wetten gehoorzaamt. Agora se adoração tabasa den guarda Dios su mandamento na. Dus als aanbidden betekent dat je God zijn geboden bewaart. E Dios ta apuntando na su sábado. En de Heer wijst naar zijn Sabbat. Esse significa Dat betekent dan. Romanstima, sábado señal de adoração verdadeiro. De Sabbat is een teken van de ware aanbidding. De facto é ora ei enter a lei de Deus nos pobisa, ta guardo resumir den e mandamento aqui. Dus eigenlijk betekent dat heel de wet van God in deze gebod zit. Ja? Ave noite, wagami bisaba coisa. Ave noite, mita do nabo fundeixa, ave noite, passou nós também seguir elaborar ribe assunto aqui. Na final de campagne. Dus ik ga dus een stukje vertellen, want we zullen dus hierover doorgaan tot aan het einde van de campagne. Agora, outra pergunta tá? En nu is een andere vraag. Kiko significa sábado atrobe? Wat betekent een Sabbat nou eigenlijk? Sábado significa sossego, tá vendo? Sabbat betekent rust, is het niet? Paturas nanku ta kere ku sábado significa dia sabra, sábado no significa dia sabra. Voor al diegenen die denken dat de Sabbat zaterdag betekent, Sabbat betekent geen Sábado zaterdag. significa sossego. Sabbat betekent rust. Agora papiando de sossego. Dus terwijl we spreken over rust, Romanstima, nos tema de ave noite tabisa kiko? onze geliefde broeders en zusters, wat zegt onze thema ons? Gente cansa, mester de sossego. Mensen die vermoeid zijn, hebben rust nodig. Passou é hora de su juicio allega. Want het uur van zijn oordeel is gekomen. Agora toma nota bom de algo. Let nu even goed op. Se Deus está se referência na su sábado em e quadro de e hora de su juicio allega. En als God dan refereert in zijn Sabbat naar het uur van zijn oordeel is gekomen. Romanstima e hora de Deus su juicio e hora ei. Dus dat betekent dat het uur van zijn oordeel, Lo que cuesta drairondo DJ. hetgene waar het dan omheen draait, Tá aí assunto aqui. is dan deze zaak. Adoração verdadeiro. Dus de ware aanbidding. E sábado de Senhor. Dus de Sabbat van de Heer. Bota aí comigo. Zijn jullie nog met mij? Bota compreender ainda daqui nada. Begrijpen jullie nog tot Oké. dit moment? Escute bom agora. En luister nu goed. Banco me acompanhar-me um rato de book de Mateus capítulo 18. Dus ga eventjes met me mee naar Matthäus 11. Mateus capítulo 18. Matthäus hoofdstuk 11. Para sombra wak, se Deus eigenlijk sua chamada tá para bem sossegar. Want als God zijn oproep is, kom tot rust. Den Revelação 4. En dan hebben we het over Openbaring 14. Romanstima e pergunta tá Dan is de vraag, de com gente tem mister de sossego. waarom hebben mensen dan rust nodig? Que cota causa anto cansancio? Wat veroorzaakt dan die onrust? Cu gente tem mister de sossego. Die vermoeidheid, zodat zij dan rust nodig hebben. Anto aqui denang den Mateus capítulo 18. En hier in hoofdstuk 11, Jesus tá hasi chamada. dus doet Jezus een oproep. E de facto me quepa bossa cu é chamada aqui tá precisamente é chamada que o prome angel aqui de Revelação 4 tá sendo. En ik wil je dus zeggen dat deze oproep precies hetzelfde is wat de engel in Openbaring 14 heeft gedaan. Mateus capítulo 18 versículo 28 e 29. Dus Matthäus hoofdstuk 11 vers 28 en Escuta 29. bom que Jesus tabisa. En luister goed naar wat Jezus zegt. E tabisa bem cerca mi turco tá cansar e cargar. Hij zegt, kom tot mij allen die vermoeid en belast E zijn. lo mi tu na bosso kiko. En ik zal u wat geven? Sossego. Rust geven. Tuma mi jugo riba bosso e sinha timi. Neem mijn juk op je leer van mij, Pa sobra mi tá manso e humilde de coração. want ik ben zachtmoedig en nederig van hart. E bosso lohanha sossego pa bosso alma. Want u zult innerlijke rust Que krijgen. men com outra palavra mi irmã em cima. Dus met andere woorden, mijn geliefde Na broeders en primeiro zusters, lugar é sossego aqui. op de eerste plaats is deze rust, Tá sossego que tá Deus tá dune. is het een rust die God geeft. Cristo tá bisa. Christus zegt, Bem cerca mi. kom bij mij E a mi lo dunabu descanso. en ik zal je rust geven. Que men com outra palavra. Dus met andere woorden, Deus
está llamando gente para venir y tomar descanso. Dus God roept mensen om bij hem te komen om rust te Agora, para krijgen. nós compreender aún mais melhor, En nu, zodat wij het beter kunnen begrijpen, nós temos para que Jesus te avisa, vos solo haya sosiego para vosso alma. dat Jezus dan zegt, jullie zullen innerlijke rust krijgen. Ja? Vos solo haya sosiego para vosso alma. Jullie zullen dus rust krijgen voor jullie ziel. Agora, die con gente tem mister de sosiego. En waarom hebben mensen rust nodig? E Kiko tá haciendo assim na cansa, En waardoor worden mensen zo vermoeid? que o sosiego tá vira assim na importante. Dat rust krijgen zo belangrijk Of wordt. la gami bisa, que o sosiego tá vira indispensável. Dus laat met anderen zeggen dat rust iets wordt dat onvermijdelijk is. Ja? Escuta bom. Luister goed. Você a Bíblia ora que nós lesa e versículo aqui. Dus vaak als we deze tekst lezen, E que Jesus tá bisa bem seca mi turco tá cansar e cargar. en wanneer Jezus zegt, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn, E pensamento general que o de tinta, is de algemene betekenis die heel veel mensen hebben. que é cansancio e carga nan Dus dat die vermoeidheid en die lasten, Nanta representa e problema nan e dificuldade nan etc. que nós temos. dat het dan betekent dat het de moeilijkheden en alle problemen die we hebben in het leven. Para a noite, me que vai mostrar outro coisa. Maar vanavond wil ik je dus iets anders laten Laga zien. nós pôr tigi contexto de palavra nan que Jesus abisa. Laten we een beetje context brengen in de woorden van Jezus. Osa que promete Jesus a chega aqui nan pabisa e palavra nan Weet je dat voordat Jezus hier kwam en deze woorden uitsprak, nós não tem culubida que Jesus acaba de repreender dos cidades. dan moeten we bedenken dat Jezus net 2 steden heeft berispt. Jesus a repreender a cidade de Corazim. Hij heeft dus Chorazin berispt E Jesus a repreender a cidade de Capernaum. en heeft Capernaum ook berispt. Tá caminhando com Jesus a ministrar Dus het waren plaatsen waar hij dus zijn evangelie heeft gebracht. na Galileia. In Galilea. E dengue quadro e hope milagre nan awardo assim dengue cidade nan aqui. En in dat kader zijn heel veel wonderen verricht in die steden. Anto de versículo 20, waka aqui. En in vers 20, kijk mee. Dengue versículo 20 de capítulo aqui. En in vers 20 van deze hoofdstuk, Tem de bom que Jesus tabisa. luister goed naar wat Jezus zegt. E tabisa e ora ela começar a repreender estado nan den qual nan maioria de su milagre nan awardo assim. Die kompa sobra nan no asikiko. Wat hebben ze niet no gedaan? arrepenti. Ze kwamen dus niet tot bekering. Que men com outra palavra mi rumanan sima. Dus met andere woorden, mijn geliefde broeders en Wakusa zusters, opi bia hende ora kunang tende over die milagre. Tapar se mane kosku milagre ton kosku Jesus asinang pa hende bisa wow, wordo impressionado. dus heel vaak denken mensen wanneer een wonder is verricht, oh het is verricht, dus kijk eens hier wat God heeft gedaan. Pero leu for die sei milagre nang mi rumang stima, Dios ta hasinang pa atraer e hende su atención. Maar de wonderen die God verricht zijn eigenlijk om de aandacht van de mens tot hem te trekken. Nadie como es solucionador de tur problema e dificuldade. Naar hem als oplossing van al hun problemen en moeilijkheden. E mais ainda é problema de pecar. En des te meer het probleem van de zonde. Que vem com outra palavra, Dus met andere woorden, lo qual que Jesus está pisando aqui nanta. dus datgene wat Jezus hier zegt, Si gente wak si e gente nan aqui no arrepenti mirando tu recostan kunanga dus mira. als Jezus zegt, als deze mensen niet bekeerd zijn terwijl ze al deze dingen hebben gezien, Gente tem este arrependimento de com. Pa Men- sombra eta den picar. mensen hebben bekering nodig omdat ze in de zonde leven. Pues lo que ta pasa ta, Dus wat er dan gebeurd is, Kiko ta hasi ku gente ta bira cansar. dus waardoor worden mensen vermoeid. Nós também vai aqui agora. Dat gaan we nu dus zien. Kiko ta buta ku gente ta cargar. Waarom zijn mensen belast? Romanos Timás, que abriu o papel Salmo capítulo 38. Mijn broeders, dus schrijf op papier Psalm 38. Salmo capítulo 38. Psalm 38. Salmo capítulo 38, nós temos back, pensar aqui. Psalm 38, we komen zo meteen op terug. Ok? Salmo 38, lá me lê versículo 4, para mim acaba, nós estamos lendo versículo 3. Dus we gaan eerst vers 4 lezen en daarna 3. Ja? Ora que nós donamos amen para mim saco botei. Als we het hebben, zeg een amen, zodat ik weet dat we er zijn. Ok.
Salmo capítulo 38, versículo 4 y versículo 3. Dus Psalm 38, vers 4 en 3. Tiene bom que salmista David avisa. En luister goed naar wat psalmist David zegt. Escucha bom, esta avisa, pa sobra mi iniquidad nang apasa riba mi cabeça. Niets is meer gezond aan mijn vlees vanwege uw gramschap. Manera un kiko. Net als wat? Manera un carga pisa nang tapisa mucho pami. Dus niet is heel aan mijn gebeente vanwege mijn zonde. Versículo 3. En vers 3. No tem nada salud de mi carne pa motivo de bo indignação. No tem sossego de mi hueso nan pa motivo de mi picar. Want er is geen rust in mijn vlees door mijn zonde. Nosta mira? Zien we dat? Picada é causa de cansancio de alma. De zonde zorgt ervoor dat de ziel vermoeid is. Iniquidade ta pisar riba de sus caudas. Dus ongerechtigheid weegt zwaar op de schouders van de Ta mens. pesei e gente ta cansar den su alma. En daarom zijn de mensen vermoeid in hun ziel. E ta den e quadro ei ku Jesus ta bisabu bin cerca mi si bota cansar e cargar. En daarom zegt God, kom bij mij als je vermoeid en belast bent. Pa sombra botin mester de sossego. Want je hebt rust nodig. E miro man estimar, En mijn geliefde broeders en zusters, Dios quer pa nós tem sossego. God wil dat wij die rust hebben. Pa sobra den e quadro de hora de su juicio. Want in het kader van het uur van zijn oordeel Sossego ta indispensável. is rust onvermijdelijk. Não sei? Zijn we er? Bueno. O boque vou escrever também no papel Hebreu capítulo 12 versículo 1. Nós estamos aí hoje noite. Ga ook naar Hebreeën 12, 12 vers 1. vers 1. Ja? Awo waka hoor. En kijk nu goed. Uma vez que nós acertamos. Dus terwijl we dat hebben opgelost, E ángel, escuta bom. luister goed E naar de ángel engel. avisa agora que o mensagem aqui está dirigir ribesnan kutabiba ribater. Dus deze engel verwijst ons naar de boodschap voor degenen die op de aarde gezeten zijn. Usa lesamento superficial de statement de boek de Revelação. Dus wanneer deze Bijbeltekst oppervlakkig gaat lezen, Eta buta nós, o Bíblia quer que o mensagem aqui está dirigir ribaturen. dus dan denken we dat deze boodschap over iedereen gaat. Pero lagame explicava coisa hoje noite. Maar laat u vanavond even iets uitleggen. Statement aqui, Dus deze standpunt. Deus está buscando comunicar algo na nós. Dus probeert God iets te communiceren met ons. E hoje noite nós também compreender algo que quizás nós não mira não via ainda. En vandaag gaan we dus iets zien dat we misschien nooit eerder hebben gezien. Kiko of quem tesnan kutabiba ribater. Wie zijn degenen die op de aarde gezeten E zijn? para compreender de com Deus eigenlijk dat is referência na su sábado, na sossego. En dan ga je begrijpen waarom God verwijst naar zijn Sabbat en zijn rust. Escuta bom. Luister goed. Banco Murato de boek de Revelação capítulo 6. Gaan we mee naar Openbaring hoofdstuk 6. E nós lemos versículo 9 e 10. En we lezen vers 9 en 10. Ok, nós turtine. Hebben we het allemaal? Laga nós lezen. Laten we lezen. Baudia de 5:6. Baudia de 5:6. Dus onder de vijfde zegel. Eta bisa e ora quella quebra é de 5:6. En het zegt toen hij de vijfde zegel opende. Via mira bau de altar e alma nang de esnanca guardo matar pa motivo de palavra de Deus e pa motivo de testemunho que nang tabatim. E nang as clama na voz alto bisando. Paga bom atenção. Luister nu goed, let op. Quanto tempo mais o Senhor santo e verdadeiro lobo queda sem rusga e sem venga no sangue riba quem? Waar? Riba esnan kuta ribatera. O homem Op que degenen die op de aarde wonen. Quanto grupo de gente tem descrevi em versículo nang e? Hoeveel personen, groepen personen worden dus in deze Bijbeltekst beschreven? 2. Tá verá? Is het niet waar? Esnan kuta bau de altar kuta roga pa
Dios toma venganza. Dus degene die onder het altaar zijn en schreeuwen voor wraak. Inanta pidi venganza ribesnan kutabiba ribatera. En ze vragen dus wraak over degene die op de aarde wonen. Pasombra esnan kutabiba ribatera tanantes nanku amatanan. Want degenen die op de aarde wonen zijn degenen die hen hebben gedood. No steya wenochi? Zijn we er vanavond? Que men com outra palavra, Dus met andere woorden, tem grupo que está pedindo Deus para tomar vingança. er is dus een groep die God vraagt voor wraak. E tem grupo que amata esnan que está pedindo Deus para tomar vingança. En er is een andere groep die degene hebben gedood, die dus nu wraak E o vragen. grupo que amata nan, En de groep die hen heeft gedood, está worden descrever como esnan que está biba ribatera. die worden beschreven als degene die op de aarde wonen. Não sei? Zijn we er? Essa é uma característica acaba de Dus dar. dat is al een karaktereigenschap van hen. Ok? Banco me lees versículo mais of dos cubo. Laat me nog even 2 Bijbelteksten met je lezen. Revelação capítulo 10. Dus Openbaring hoofdstuk 11. E nós lemos versículo 8 até versículo 10. We lezen vanaf vers 8 tot 10. Rapidamente. Heel snel. Ok? Papiando de dos testigos. We hebben het over de 2 E getuigenissen. daí me sabe que alma não estava a roga para vingança, bouw de altar aí. En ik heb het dus over de zielen die dus onder de altaar voor wraak schreeuwden. E tempo que nanan com revelação de Jesus tá indicar, Dus de tijd die Openbaring 11 nu over spreekt, tem mesmo tempo aí den qual não amor. is dezelfde tijd waarin zij zijn gedood. E Luister. E não culpa não morto lo que da tirar e becaia não de gran status espiritualmente chama Sodoma e Egipto. Caminda também não Senhor a guardo crucificado. E para 3 dias e meio esnan de pueblo não e tribo não e lenga não e nação não lo mira não culpa não morto e lo no permiti para não culpa não morto guardo derá. Versículo 10. En nu vers 10. E esnan kutabiba na onda. En degenen die waar wonen, Kutabiba ribatera. die op de aarde wonen, Lo regocijaba ng motivo e así fiesta. E não lo manda regalo para outro. Para sobra e 2 profetas não aqui atormentar esnan kutabiba ribatera. Nós também se volk me. zijn jullie bezig om mij te volgen? Que mendi e hende nan aqui Dus deze mensen, nan amata e servidor de Deus. dus zij hebben dus de dienaren van God gedood. Nan a regocijar riba e morto die palavra de Deus. Dus ze verheugden zich dus op de dood Ja? van het woord van God. E dos testigos nan de Deus. De 2 getuigenissen van Pa God. sombra e dos testigos nan que estava tan molestianan asinatan. Van deze 2 getuigenissen vielen hun zo lastig. De como se dos testigos nan aqui ta revelar praticamente nan maldade. Want deze 2 getuigenissen laten eigenlijk hun weldaden zien. Hun misdaden. E qual cambia? Zie je, het is veranderd. Você sempre me avisa. Dus vaak zeg ik het Ora volgende. conosco studia e palavra de Deus. Wanneer wij dus het woord van God studeren, Não studia solamente riba distância. dus studeer niet alleen op afstand. Ja? Quando antayame ko etrobe? Hoe noemen ze dat ook Quando alweer? antayama ora bota firma que mendi jaleu. Dus als je van afstand aan het filmen bent, Passo wak cerca ta close up. No dus verá? dichtbij is een close-up, of is het niet? Liba distância. Dus in ieder geval van afstand, Ja? laten we het zo zeggen. Nós meste zoom in para nós compreender que Deus está We bisando. moeten dus inzoomen zodat we begrijpen wat God zegt. Pero nagami do nabum característica mais dinam. Maar laten we dus nog een karaktereigenschap van u vertellen. Revelação capítulo 13. Dus Openbaring hoofdstuk 13, Versículo 8. vers 8. Escucha. Luister goed. E turco tabiba ribatera lo adoré. En allen die op de aarde wonen, zullen hem aanbidden. Tures nan kuna number no awardos que bi de book de vida de elamchico awardo matar foi princípio de mundo. Dus ieder wiens naam niet geschreven is in het boek des levens van het lam,
dat geslacht is sedert de grondlegging der wereld. Nang number notas kibide buki di bida. Dus hun naam staat dus niet geschreven in het levensboek. Esse significa que nang no a accepta Cristo como nan Salvador personal. Dat betekent dus dat ze Christus niet hebben geaccepteerd als een Y persoonlijke en verlosser. 4 na no a experiencia conversión. Dus in dat kader hebben ze bekering niet ervaren. Tapesei nan pomata. En daarom kunnen zij doden. Tapesei nan por regocijar riba morto die dos testigos. En daarom kunnen ze zich verheugen over de dood van de 2 getuigenissen. Tapesei nang number notas kibide buki di bida. En daarom staat hun naam niet geschreven in het boek des levens. Pasobra turco nang number tas kibide buki di bida. Want allen die hun naam geschreven staat in het boek des Ta levens, gente nang qua accepta Cristo como nan Salvador zijn dus de personal. mensen die Christus hebben geaccepteerd als hun Awe persoonlijke noche, verlosser. vos este comprender awe noche. En vanavond moet je dus dit begrijpen. Pasobra tiene tendencia Dus we hebben de neiging, que como adventista nan di 7 dia, dus als zevende-dags Adventisten, e mensaje aqui não está aplicável nabo. dat deze boodschap dus niet voor op jou van toepassing is. Pero la me explicava un cos. Maar laat me je vandaag iets uitleggen. E característica na me donava un versículo más, Laat me je nog een bijbeltekst geven, para compreender. zodat je het goed begrijpt. Nossa puntra é apóstol We Pablo. vragen het aan apostel Paulus. Apóstol Pablo. Apostel Paulus, Kiko ta e cos nan kuting ribatera. wat zijn de dingen op de aarde? Pasombra una vez que nenang aqui ta hene nan kuta biba ribatera. Want eenmaal als deze mensen dus op aarde wonen, Kiko ta hasinang habitante nang dietera aqui. wat maakt hun inwoners van deze aarde? Então, laga Pablo contestar-nos de boek de Colossenses. En we laten Paulus ons antwoorden in het boek Colossense. Colossenses capítulo 3, Colossense hoofdstuk 3, versículo 1 e 2 vers 1 en 2 e versículo 5. en vers 5. Escute aqui, apóstolo Pablo das aqui. Luister goed naar wat Paulus zegt. Eta bisa si bosso ao bordo lantaco Cristo anto. En hij zegt, wanneer jullie met Christus zijn opgestaan, Sigi busca e cosnan di unda. wat moeten jullie verder opzoeken? E cosnan jariba. Hetgene van boven, E cosnan celestial. het hemelse, E cosnan di Dios. de dingen van God. Caminda Cristo ta. Dus daar waar Christus is, Sinta na man drechi di Dios. terwijl hij aan de rechterhand van God zit. Pone possomente ribe cosnan jariba, no ribe cosnan kuta ribatera. Dus plaats jullie gedachten op de dingen in de hemel en niet op de dingen in de aarde. Pablo kiko te cosnan kuting ribatera. Dus Paulus, wat zijn de dingen op de aarde? Versículo 5. Dus vers 5. PC. Daarom, Considera e miembro nan di vosso curpa terrenal of com outra palavra kuta ribatera. dus die op de aarde zijn, Kuta kiko. en het zegt, Morto pa kiko. dood voor wat? Immoralidade. Dus hoererij. No sei. Zijn we er? Impureza. Onreinheid. Paixão. Waarom? Oh, hartstocht. Desejo malo. Boze begeerte. E golosidade En hebzucht, kuta igual na idolatria. die niet anders is dan afgoderij. Eta bisa. Dat zegt hij. Dabra? Is het niet waar? Romansima essa kita e cosnan kuta ribatera. Dus mijn geliefde broeders en zussen, dit zijn de dingen op de aarde. Ta característica nan típico Dit zijn typische kuta karaktereigenschappen governar e vida de gente que no a experiencia conversão. dat overheerst in het leven van iemand die geen bekering kent. Ta pensei Pablo ta começar com o versículo avisando si vosso ao bordo lantaco Cristo. En daarop begint Paulus dus met de woorden, als je dus met die Christus bent opgestaan, Com outra palavra, si vosso em realidade a experienciar conversão. dus als jullie in werkelijkheid de bekering hebben ervaren, Si em verdade vosso a experienciar justificação. dus als je dus rechtvaardiging in de werkelijkheid hebt ervaren, Sigi busca e cosnan jariba. blijf dus op zoek naar de dingen van boven. De com pasombra miro mansima Filipense tamis mostra nos. En waarom, mijn geliefde broeders en zusters, Filippenzen laat ons het volgende De zien. capítulo 3, In hoofdstuk 3, versículo 20. vers 20. Of promete que sei lá me lesa e versículo não promete também. Laat me ook eerst de voorgaande bijbelteksten lezen. Filipense nan capítulo 3, Filippenzen hoofdstuk 3, versículo 17 vers 17 até o versículo 20.
tot en met 20. Rapidamente. Heel snel. Esta bisa rumanang uniboso pasigi mi exemplo e observar esnan kutakana según e patronchi kuboso amira den nos. Pa sobra hopi takana di kende mi abisaboso hopi bia ita bolbe bisaboso na lloramento kunanta enemigo de cruz de Cristo. Kende nang finta destrucción. Kende nang Dios ta nang barika. E kende nang gloria ta denang vergüenza. Kende nang tapone nang mente na unda. En waar zet ze hun verstand? Riba cosnan terrenal. Op aardse dingen. Manos cidadania ta na unda. Den cielo for di unda nos kiko. Nos ta espera ansiosamente por un Salvador, el Señor Jesucristo. Waarop wij dus verheugen op onze Christus, onze verlosser. Una vez que gente arranha Cristo e Cristo a convertir su corazón. Dus wanneer iemand Christus heeft gevonden en Christus zijn hart heeft bekeerd, Esta pasa de habitante terrenal para un habitante celestial. dus gaat hij van een aardse inwoner naar een hemelse inwoner. Desde el momento Dus vanaf dat moment, en no por corda arriba e cosnan terrenal. dus dan kan hij niet meer denken aan de aardse dingen. E tincu move arriba cosnan celestial. Hij moet dus gaan denken aan hemelse dingen. Oye, gota bi. En nu komt het, Ja, pastor Jesus di binse kami turco ta cansai want Jezus zei, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn. E a mí lo duna boso descanso pa boso alma. En ik zal u rust geven voor uw ziel. Ja, agora di con e cosa que está sina importante de quadro de hora de su vicio. En waarom is dit zo belangrijk in het kader van het uur van zijn E oordeel? miro man estimawak e descanso aqui. Dus mijn geliefde broeders en zussen, deze rust, Jesus a mostra claramente dus Jezus heeft heel duidelijk laten zien que eta começar com arrependimento. dat het begint met E bekering. não eta começar. Daar begint het. Ok? Agora, En nu, se Jesus ta mostra que o arrependimento tá assim importante para dentro de sossego que o Dus- abeduna não é sossego als aqui. Jezus laat zien dat deze rust zo belangrijk is dat hij het ons wil geven, De com arrependimento tá sendo importante. waarom is bekering dan zo belangrijk? Ja? Então, a noite me que mostrava de com. En vanavond wil ik je laten zien Ayer à waarom. noite, nosso irmão Steven a touch pida DJ. Dus gisteren heeft onze broeder Steven een deel ervan Ja. aangeraakt. A noite nós também diep DJ. Dus vanavond gaan we er nog dieper op in. Ja? De com. Waarom? Agora nós também conectei com a obra que Cristo está haciendo den cielo e riba. Dus nu gaan we het verbinden aan het werk die Jezus in de hemel aan het doen is. Vira comigo rapidamente. Dus ga snel met me mee. Den boek de Echonan capítulo 3. Dus in het boek van Handelen hoofdstuk 3. Echonan capítulo 3. Handelingen hoofdstuk 3. E nós está lesa, meu irmão estima. En we lezen, mijn gebroeders Sí. en zusters. Echonan capítulo 3, versículo. Amiwak. Handelingen hoofdstuk 3, vers. Começando no versículo 17. We beginnen bij vers 17 Até com o versículo 19. en vers 19 tot vers 19. Eta bisa. En het zegt als volgt. Ma agora rumanan misaku boso asia saki den ignorância. Mescos cuboso governante nan tambe ahasi. Mas lo que Deus ha anunciado para dilante para meio de boca de todo profeta nan, cujo Cristo mestera sufre, ela cumpre com ele de maneira aqui. Escuta bom a word de versículo 19. En luister nu goed bij vers 19. Repenti anto Kom dan tot berouw e converti en bekering. de com. Waarom? Pa boso picanan guardo kiko. Kita. Zodat je zonden dan verwijderd kunnen Na worden. inglês etabisa pa boso picanan po guardo blotted out. En wat wordt hier dan gezegd in het Engels? Dat je zonden uitgedelgd worden. Awo di com blotted out. En waarom uitgebloed? Di com kita. Waarom verwijderd? Se bota corda, já sabra meinta estudo de cortico que nós estava tatin. Dus als je zaterdag herinnert, de korte dienst die we hebben gehad. Mabisabu ku durante di anya Dus zei ik de gedurende de jaren.
Mientras que ene nan taba tabini kudan sacrificio nan, Terwijl de mensen dus met hun offer kwamen, e sacerdote ta ibe sanger pa den ay ta come e carne, dus ging de hoge priester bracht het bloed naar binnen, of hij como had het vlees. símbolo que ta hiba e pica pa den. Die Dus ene nan. als een symbool dat hij de zonde dus naar binnen bracht van de mensen. Que mendi durante di aya e picanan e turta guardo depone e den ita contamina e santuario. Dus al die tijd wordt al het bloed daar in het heiligdom geplaatst en het besmet in het heiligdom. Ja? Agora, En nu, mabisabu tambe, ik heb ook gezegd, culpa Dios por remover picanan e foi den, dus dat God om het bloed te kunnen verwijderen van daarbinnen, mestetin kiko. wat moet er daarvoor zijn? Mestetin dilmento ku pica akinan. Dus moet er dus op dit moment dat we met de zonde te maken Não hebben. sei? Toch? Dus tapese agora, En daarom nu, ja? Eta bisa repenti e converti. en daarom zeg ik, bekeer je en komt het berouw. Pa bo picanan guardo di blotted out. Zodat je zonde uitgedeeld kunnen worden. Pa sombra tin registro nan caminda que picana ita registra. Want er zijn registers waar al deze zonden opgeslagen staan. Ja? De boek de Daniel capítulo 7 versículo 10. Dus in het boek van Daniel 7 vers 10 Bijbel te pisa nos e corte a cinta zegt de Bijbel ons dat het hoofd is gaan zitten e boek nan a guardo abrir. en dat de boeken zijn geopend. Ja? Awel den boek nan Dus in die boeken e picanan ta registra. staan al die zonden in geregistreerd. Agora tem duas opções. Er zijn twee opties. Den juicio investigativo aqui. In het onderzoekend oordeel Bo picanan por guardo di blotted out. kunnen je zonden dus uitgedeeld worden, E verwijderd bo worden. number ta queda registrado de boek de vida. En dan blijft je naam dus geregistreerd in het boek des levens. Of Bo picanan ta queda de boek nan. je zonden blijven in de boeken E bo number ta guardo di blotted out. en je naam wordt verwijderd. E condition pa bo picanan guardo di blotted out. Dus de condities zodat jouw zonden verwijderd kunnen worden, Ta repenti. is dus bekering. Ja? Kiko ta arrepentiment. Wat betekent bekering, berouw en bekering? Ja, mi comparti com bolie. Laat me snel iets met je delen. E boek Steps to Christ. Dus het boek Stap naar Christus. Caminda na Cristo. Dus de weg naar Na Christus. inglês, página 23, paragrafo 2. Dus in het Engels hoofdstuk 23, pagina 2. Arrependimento ta inclui Kiko. Dus bekering houdt het wat in. Duele pa picar Dus de spijt voor de zonde e turning away. Abandonar picar. en het afkeren van de zonde. Gostei? Zijn we er? Agora, para nós conectar ne mensagem de promessa. En zoals we het nu kunnen verbinden aan de boodschap van de E eerste engel. mensagem de promessa angel tabisa teme Dios. Dus de boodschap van de eerste engel zegt, vrees God. E não só já nos tem suficiente caba. Daar hebben we nu al genoeg. Escreve a tekst aqui no papel. Dus schrijf deze tekst op je blaadje. Provérbio nan capítulo 8 versículo 3. Spreuken Provérbio nan 8 versículo 3. 8 vers 3. Ja, tem bom. Aqui Salomão tabisa. En luister dus goed naar Salomon zegt. Provérbio capítulo 8 Spreuken hoofdstuk 8 versículo 3. vers 3. Salomão. Wat zegt Salomon? Ja, que significa teme Dios. Wat betekent om God te vrezen? Provérbio capítulo 8. Spreuken hoofdstuk 8. Daí vai, Dias 3, sorry. Oh, 13, sorry. Ok? Escuta bom. Luister goed. Esta bisa, e temor de Senhor tapa odia maldade, orgulho, arrogância e mal caminda e boca perverso me ta odia. Vai ver? Dus hebben jullie het gezien? Que mendi e chamada que angel aqui ta hasi, ta chamada pa bini na kiko. Dus de oproep, Arrependimento. dus de oproep die deze engel doet is om tot wat te komen? Tot bekering. Pa sobra Dios saco si bo no arrepenti. Want God weet wanneer jij niet tot bekering komt, Bo picana no po guardo kita for je registro nan. kunnen je zonden niet verwijderd worden uit de registers. Na mi comparti algo mais kubro. Laat me nog iets met je delen. Pa sobra diabel ta astuto. Want
de duivel is heel echt bij de hand. Wak di kong, wak kiko diabel su objetivo tayo ora e. Kijk eens hier wat de mening is van de duivel. Etana Holandes mesor. Het is gelijk in het Ja, Nederlands. ja, want die mistake traduci. Dus dan hoef ik het niet te vertalen. Escucha. Luister. Grote conflict, pagina 665, paragraaf 1. Dus grote conflict, pagina 605, paragraaf 1. De grote strijd tussen christen en Satan, die al bijna 6000 jaren lang gevoerd is, zal spoedig ten einde worden gebracht. En de boze verdubbelt zijn pogingen om het werk van Christus ten behoeve van de mens te verijdelen en zielen in zijn strikken te vangen. Het doel dat hij tracht te bereiken is de mensen, escucha bon, Luister nu de goed. mensen in duisternis en onboedvaardigheid te houden. Kiko te onboedvaardigheid. Wat betekent onboedvaardigheid? Un actitud de arrepentimiento. Een houding van dat je het niet bekeert. En door het bisa, totdat het werk van de heiland als middelaar een einde neemt en er geen verdere offerande voor de zonde zal zijn. Waarom die con arrepentimiento te importante? Weet je nu waarom bekering heel belangrijk is? Diablo tambe saque te importante. De duivel weet ook dat het heel belangrijk is. Y tapesei eta busca su dul. Es sierva di Señor tabisa. Su dulta pastroba Cristo su obra nabo favor. En daarom is het zijn doel om het werk van Christus tegen te gaan. Babide? Snap je, zie je het nu? Passou esaco siete nebo. Den e atitude de arrependimento e Dus hij weet wanneer hij jou in die houding houdt dat je niet bekeert. de ora cu Cristo su ministerio acaba. You are lost. Dus totdat het ministerie van Christus voorbij is, dan ben je verloren. Gostei? Zijn we er? Laat me compartilhar mais cubo. Laat me nog eentje met u Escucha, delen. grote completo, página 498, paragraaf 2. Dus grote conflict, pagina 498, paragraaf 2. Terwijl het onderzoekend oordeel in de hemel plaatsvindt, terwijl de zonden van boetvaardige gelovigen is nanku arrepenti Degenen die tot bekering zijn gekomen, uit het heiligdom worden verwijderd, moet er een bijzonder reinigingswerk, een aflegging van zonden onder Gods volk op aarde plaatsvinden. amen. En to unda e cosa kita wordt cicla. En Escucha. waar wordt dit dus duidelijk? Dit werk wordt in de boodschappen van Openbaring 14 duidelijker omschreven. Bosa di kong? En weet je waarom? Pa sombra e mensaje ng aki ta Diosu wasmachine pa purificar gente. Want deze boodschap is dus een wasmachine om onze karakter schoon te maken. Boquete in paña blanco. Wil je witte kleding hebben? Openbaring 14. Benta mo paña nandinje. Gooi je kleren dan in openbaring 14. Então wega mi romang. Het is geen grap, mijn broeders en zusters. Mi wa quanto rato mes meeting. Laat me even kijken hoeveel tijd ik nog heb. Escucha. Luister goed. Revelación capítulo 3. Dus openbaring hoofdstuk 3. Ok? Tende Ok. bom que Jesus tabisa a igreja de Sardis, me tabi back ribe versículo nang nos ting e riba nang. Luister goed naar wat Jezus zegt tegen de gemeente Sardis. Versículo 3. Vers 3. E tabisa ne a igreja de Sardis, e tabisa En het zegt tegen de gemeente van Sardis. de pesei corda lo que bo a recebi e atende. Bedenk dan goed hoe gij het hebt ontvangen en gehoord hebt. E tene e kiko. En bewaar en wat? Repenti. Bekeer. Ja? Die kong e tabisa sine. En waarom zegt hij dat zo? Pesei si bo nos pierda Indien gij dan niet wakker wordt, lo mi bing manera un ladrón. zal ik komen als een dief. Y lobo no saki ora mitabing ribabo. En je zult niet weten wanneer ik kom. E cosa quita lenguaje de juicio investigativo. Dus dit heeft te maken met het onderzoekend oordeel. Ja? Bonos ningún gente saki ora su nombre ta llega na beurt
para o wardo investigar. Niemand weet wanneer zijn naam voor God gaat om onderzocht te worden. Tá pensei, Jesus tá bisabo, repenti agora aqui com o tempo. En daarom zegt Jezus, bekeer je nu dat er nog tijd is. Já? Para sombra sem arrependimento, não tem blotting out of sin. Want zonder bekering is er geen uitbloeding van jouw zonde. Já? Outra importante, meu irmão, estimar para soak. En het is belangrijk, mijn geliefde broeders en zusters. Arrependimento tá duna nós of está se nós dá stap 30 de sossego aqui. Want de bekering geeft ons, laat ons de stap maken om in die rust te komen. Pero esse sossego aqui é nota estático. Maar deze rust is niet iets statisch. Já? Então queda caminho. Het blijft dus niet op één plek. Está progressivo. Het is iets dat vooruit gaat. Bota agora Juan 3:16. Weten we nog Johannes 3:16? Mientras muta queda demonstra fé, Wanneer jij dus je geloof blijft demonstreren, vida eterna ta sigue ta realidade de bobida. zal het eeuwig leven constant weer een realiteit zijn in jouw leven. Sossego aqui Dus deze rust é mesmo coisa. is hetzelfde. Já? Eta começar com Het arrependimento. begint dus met bekering. Ok? Great. Oké, mooi. Lá com Pablo também bute. En kijk hoe Paulus het nu gaat zetten. Contando-nos de experiência de Israel. Terwijl hij ons vertelt over de ervaring van Israël. E corda bom, meu irmão estimado, nós está papiando de contexto de sábado de Senhor. En we hebben het over de context van de Sabbat van de Heer. Passou a noite, meu irmão estimado, queremos. Maar vanavond, mijn geliefde broeders en zusters, geloof me. Te hasta nos compreensão de sábado de Senhor tem que cambiar. Zelfs onze begrip van de Sabbat van de Heer moet veranderen. Ok? Escuta bom. Luister goed. De capítulo 3. Dus in hoofdstuk 3, De Hebreu nan capítulo... Sorry, sim. De boek de Hebreu nan. in het boek Hebreeën, Versículo 17 teco 19. vers 17 tot 19. Pablo está relatar a história de judeu nan. Dus hij vertelt dus over het verhaal van de Joden Den deserto. in de woestijn. Ja? O wakon Pablo ta papia aqui enquanto de sossego aqui. Dus kijk hoe Paulus dus vertelt over deze rust. E está conectado com o sábado de Senhor. En hij verbindt het dus met de Sabbat van de Heer. Versículo 17. Vers 17. Família 16 está. Ik ga ook 16 lezen. E também isa pa sobra ta quem aprobo que ora não atende. De verdade, não estava ta tures nan qua sali for de Egipto guiar para Moisés? E ta ku quem estava ta rabia 40 anos largo? Não estava ta quesnan qua peca quem de nan curpa na caída em deserto? E ta na quem ela jura kunanglo no 30 den su sossego? Se não na esnan ku estava ta kiko? Maar degene die, Desobedecido. Va mira? die ongehoorzaam waren. Não há 30 de su sossego para sobre nada para kiko? Ze waren dus niet, Desobedecido. ze waren niet in zijn rust gegaan omdat ze wat? Omdat ze ongehoorzaam waren. Que men di essa aqui está indicar que Pablo su é sossego que Pablo da para dizer, então sossego espiritual está. Dus het betekent dus dat de rust waar Paulus het over heeft een geestelijke rust is. Ja, no há 30 para sobre nada para desobedecido. Ze waren dus niet naar binnen gegaan omdat ze ongehoorzaam waren. E assim na versículo 19, En dan bij vers e 19, assim na nossa mira, en zo zien wij. unang no por a 30 para motivo de Kiko. En waarom konden zij dus niet naar binnen? Incredulidade. Door ongelovigheid. Incredulidade tá é opposite de fé. Dus ongelovigheid is het tegenovergestelde van geloof. Incredulidade tá picar. Dus ongelovigheid is een zonde. Incredulidade tá desobediência. Dus ongelovigheid is ongehoorzaamheid. Israel apesar que na 30 terra de Canaã, Dus ondanks dat zij in het land Canaan zijn binnengegaan, no há 30 de Deus su sossego. zijn ze dus niet binnengegaan in de rust van God. No há experienciado Deus su sossego. Ze hebben dus de rust van God niet De ervaren. como passou para não tava tá desobedecido. En waarom? Omdat ze ongehoorzaam waren. E se a mim cubo está desobedecido, En als jij en ik vandaag ongehoorzaam zijn, nós tampouco não está experienciando Deus su sossego. zullen wij dus ook de Gods rust niet ervaren. Nós tem? Zijn we er? Capítulo 4. Hoofdstuk 4. Precisamente. Já?
capítulo 4, começando no versículo 1. Dus hoofdstuk 4 vanaf vers 1. Esta bisa, PC, laganos tem temor, para mientras que queda promessa ainda para drenta dentro sossego, no parse que diboso a queda sem alcançar essa aqui. Ja? Para sobra de verdade, escuta bom. En luister nu goed. De verdade, bom novo awardo predicar na nós. Mescos que nanang tambe. Ja? Mas é palavra que não atende, não estava de proveito para nós, para sobra e não awardo combinar com Kiko. Want het Com werd- fé, den esnan que atende. Dus het werd niet gecombineerd met geloof door degenen die hebben gehoord. Vamira, que Zie je me dat? diga, é evangelho tem que awardo predicar. Dus het evangelie moet verkondigd worden. Ja? E esnan que atende é evangelho. En degenen die het evangelie horen, Não me este combinar essa aqui com fé. moeten dat combineren met geloof. Assim que não por experienciar of drenta den Dios sossego. En dan kunnen ze dus de rust van God ervaren en naar binnen gaan. Para sobre escuchando o evangelio. Want wanneer je luistert naar het evangelie, Não atende lo que Cristo hace para nós. horen ze wat Christus voor hun heeft gedaan. Ja? E essa aqui, meu irmão, estima, ora na mira, é amor que Cristo mostra e amor para nós. En wanneer ze zien wat Christus voor hun heeft gedaan, hoe hij heeft gestorven en de liefde voor hem heeft. Essa aqui tá lo que tá guia nang na arrependimento. En dit zorgt ervoor dat ze tot bekering komen. Gostei? Zijn we er? Tá pensei, é evangelho eterno aqui. En daarom is deze eeuwige evangelie, Segundo eu escutei, terwijl je ernaar luistert, Romano estimado, Mijn geliefde broeders en zusters, combine com fé. moet je het combineren met geloof. Botim com reaccionar, ribaje. Moet je dus erop reageren. Botim com meu irmão estimado, assim, lo qual que Deus te avisava. Moet je dus hetgene doen wat God van jou vraagt. Já, para pôr em proveito de je Pablo te avisa. En dan heb je er baat bij. Ou siga, escuta. En luister nu Versículo verder. 3. Vers 3. Para sobra nós quase Kiko, Want wij die wat? nós quaquere, Dus wij die hebben geloofd, of qua demonstrar fé, dus die geloof hebben geuit, já, tá drenta de sossego, die komen dus in die rust. já. Mesco que la bisa, Net zoals hij heeft gezegd, maneira minha hura de mi fúria, nang lo no drenta de mi sossego. O a coisa combine com sábado. en let nu goed op hoe hij het gaat combineren met de Sabbat. Anche su trabalho na queda clara deste fundação do mundo. Para sobra assim que ela visa caminho tocante dia de 7 dias. E Deus a sossegar e de 7 dias de tur su trabalho nan. E a trove de parte aqui, nan lo no drenta de mi sossego. Pensei como que ta queda para algum drenta e sossego ei. E esnan na kende nan antes bom novo awardo predicar. No adrenta para motivo de desobediência. A trove eta fia certo dia ao ebisando para meio de David depois de tanto tempo. Mescos com awardo bisa antes. Awe se vos tende su voz, no hasi bo coração duro. Als je vandaag een stem hoort, verhard je hart niet. Ja? Pa sobra si Josué adoranan sossego, ele não apapia de outro dia depois de sei. Pensei então, ta queda sossego de sábado para o pueblo de Deus. Dus er blijft dus de Sabbatrust voor het volk van God. Agora, En nu, nós está terminando. we gaan dus komen aan het einde. Se Deus está chamando nós na sossego de mensagem de primeiro ángel. Dus als God ons roept tot rust in de boodschap van de eerste engel E arrependimento de promessa tapa dal drenta para dentro. en bekering de eerste stap is Ja. om naar binnen te gaan, Isso aí significa dat betekent dan que o sossego aqui, dat deze rust, é sossego de arrependimento. het is dus een rust van berouw en É bekering, sossego de conversão. van bekering, berouw en É bekering. sossego de aguardo justificado. Het is dus De aguardo dus justificado. het feit dat we gerechtvaardigd zijn. Anto Bijbel ta bisa nós é aqui. En de Bijbel zegt ons het volgende. O sábado ta é señal de santificação. Dat de Sabbat een teken is van heiliging. Que men di Romanan stima. Dus daarom, mijn geliefde broeders en zusters, Ora que nós ta viva vida
santificar, Wanneer wij dus een geheiligd leven leven, puta vida de obediencia continua na Dios en dat is dus een leven dat we constant gehoorzaam zijn aan Gods wet. Aceita demonstrar En daarmee laten wij que zien, nós está experienciando el sosiego de Cristo. en daarmee laten we zien dus dat we de Nog rust steeds? van God Agora ervaren. conta bem. En zijn we er, nu komt het. Bota bisami. Sim, pero se aceita assim, né? En nu zeggen we dus, nee, als dat dus zo is, Anterior nós guarda qua dia kuta. dan kunnen we dus elke dag bewaren. Jamás e nunca. Nou, helemaal niet. Você sabe como? En weet je waarom? Pa sombra é dia Want de dag da señal de experiência. is dus een teken van het Dus signaal. ora que nós obedecer e lá atrás foi tudo trabalho Dus wanneer we dus gehoorzamen en al het werk, fysieke werk achterlaten, etabisa de nós. en dat zegt dan van ons, Que nosso coração tá de harmonia com Deus. dus dat onze hart in harmonie is met God. Dico, En waarom? pa sombra nós tá den sossosiego. Omdat wij in zijn rust zitten. Agora conta bem. En nu komt het. Of algum cos mais também. En nu komt er dus nog één ding. Você que opi bia nós tá bisa assim aqui. En heel vaak zeggen wij zo. Ora que o solo barra à tarde, Dus wanneer de zon in de avond naar beneden gaat, nós tá bisa sábado acaba. zeggen we, oh, Sabbat is voorbij. Nami encontrava cos. Laat me even wat vragen. É cos aí um statement correto. Is dat dus een goede statement? Hã? Escute a diferença. Luister even naar het verschil. É dia acaba. De dag is voorbij gegaan. Per experiência de sossego ei tem que seguir going on. Maar de ervaring van rust moet dus constant doorgaan. Nós tem outro conta bisa. En we hebben nog iets wat Of wij nós tem zeggen. outro conta pensa. En we hebben nog een andere gedachte. Nós tá pensa que hora que já vierne à tarde chega, We denken dus wanneer het vrijdag in de middag, namiddag o is, solo ba, en wanneer de zon ondergaat, te ore nós também drenta sábado. dus dat het moment is dat we de Sabbat ingaan. Ja? Então nós tá pensa que hora que nós bim missa já En sábado, we denken dat wanneer we zaterdag naar de kerk gaan, e hora nós bim missa bim sossegar. dat we dan bij de kerk zijn gekomen om uit te rusten. Pero escuchame bom. Maar luister goed naar mij. Se babi ba cansar durante de 6 dias largo, Als je dus vermoeid over 6 dagen hebt geleefd, como por querer que bota bini ribe de 7 dias bim sossegar? hoe denk je dan dat je de 7e dag kan komen om te rusten? Nós tá quieto, Maar hebben we het door? ando tá pensei, wak. En daarom, E coisa não tá sinta dem bim ribe de 7 dias. het betekent dus niet, het gaat er niet alleen om de 7e dag te komen. Passou hora que o bim. Want omdat wanneer je Para komt, bom, é sábado señal eta. want de Sabbat is dus een teken, Señal que bota bibando vida sossegada durante dia 1 até dia 6. want het betekent dat het een signaal is dat jij dus de rust uitleeft van dag 1 tot met 7, Pero 6. hora que o biba cansar 6 dias. Maar wanneer je de 6 dagen vermoeid hebt geleefd, Ora bo bim ribe de 7. wanneer je dan op de 7e dag É komt, único coisa que bota manifestar da señal de cansancio. het enige wat je dan laat zien is gewoon een teken van A vermoeidheid. sombra bota bim e bota bim papia coi cansar, que ba papia durante 6 dias largo. Want je komt dan die zaterdag en je komt vertellen over al de vermoeide dingen die je in de week hebt meegemaakt. Vende curiba dia de sábado mi rumana Er zijn sommige mensen op de dag van de Sabbat, Nanta hancha passou Real Madrid gano com de zijn ze Barcelona. helemaal haastig omdat Real Madrid niet heeft gewonnen tegen Barcelona. Nanta sinta quieto. Ze kunnen niet stilzitten. Nanta riba no telefone da wak e resultado. Ze zitten op hun telefoon naar hun resultaat te kijken. Foi cansar bota haciendo. Dat zijn heel veel vermoeide dingen die je aan het doen bent. Bota bim, romanstima. Je komt, mijn geliefde broeders en zusters. Bobisti nota adequado. Je kleding is niet goed. Bota manifestando que bota cansar. Je laat dan zien dat je vermoeid bent. Boa conversação do trabalho. Je gesprek gaat over het werk. Bota manifestando que bo alma tá cansar. Je toont dan dat jouw ziel vermoeid is. Sábado um sinal de santificação, meu irmão. De Sabbat is een teken van heiliging, mijn broeders en Te zusters. sei, Deus está chamando nós na je. En daar roept God ons naartoe.
Vem a mim se você cansar e carregar. Kom tot mij als u vermoeid en belast bent. Me quer do sossego. Ik wil u rust geven. O Deus bendicionava e noite ricamente. Dat God je vandaag rijkelijk mag zegenen. Gente cansada em mister de sossego, passou a hora de seu juízo a llegar. Mensen die vermoeid zijn hebben rust nodig, want het uur van zijn oordeel is gekomen. De manhã que Deus quer trove. Tot morgen, mijn broeders en zusters. Als ik stil ben in die stilte, leer ik meer en meer te luisteren naar zijn stem. God roept mij naam en strekt zijn hand uit. Hij is de Vader die mij in zijn armen sluit. Ik kom naar u toe, Heer, wil zijn waar u bent. Ik wil u volgen elke dag, elk moment. De stilte zingt een lied voor God de Heer. De stilte maakt muziek voor Hem. Kumaran cima, a noite, maneira da nossa costumbre toda noite. Mijn geliefde broeders en zusters, net zoals het onze gewoonte is op elke avond, Nós está assim chamada na boca. doen wij een oproep naar jou. A noite, se é mensagem aqui, a papia na meu coração. Als deze boodschap vandaag tot je hart heeft gesproken, E você pensa, Senhor, minha mira, minha condição. en o Heer, als je zegt, ik heb mijn conditie gezien, Minha mira me está cansada. ik zie dat ik vermoeid ben E tem mister de sossego. en ik heb rust nodig, A noite, irmãos de mar, se deseita bom, deseita oração a Deus. en als dat jouw wens is, jouw gebed aan God is, Me tá pedindo bem dilante, mas nós fazemos oração especial. wil ik jou vragen om naar voren te komen om een speciaal gebed met jou te doen. E a noite não aqui, irmãos de mata, a noite não de poder. Op deze avond zijn avonden van kracht. Da a noite não capita Deus que hace algo de nos vida não. Het zijn avonden waarin God iets in ons leven wil doen. Pa sombra e hora de su vicio a llega. Want het uur van zijn oordeel is E gekomen. Deus não quer para nenhum de nós queda fora. Want God wil niet dat een van ons buiten blijft. Deus não tem prazer de morto de malvado, Bijbel tabisa. Dus God heeft geen plezier in de sterfte, dood van de zondaar. Mas mais bien é que para bobira de bo mal caminho não e para bo por a vida. Maar hij wil dus dat je bekeert van je leven en een eeuwig leven krijgt. Pois a noite nós lo tá sendo oração especial para bo Dus noite. vanavond zullen we een speciaal gebed voor je doen. E assim é que Deus pode ajudar cada de nós. Zodat God elk een van ons kan helpen. Que segundo maneira é a noite na que nós escuta o evangelho eterno. Wanneer we op deze avond de eeuwig evangelie luisteren. Nós não hasi maneira é judeu não a hasi den deserto. Dat we dus niet zullen doen zoals de Joden in de tijd van de Pero woestijn. que nós também estamos com Pablo diz esnan que ta querer. Dus zodat we zijn zoals Paulus zegt, degene die geloven. Esnan que ta demonstrar fé em Deus.
Degene die hun geloof in God laten zien. y t'adrenta den su sosiego. En die in zijn rust binnengaan. Láganos reza, mi hermana. Laten we bidden, mijn geliefde broeders en zusters. Nos amante Dios Todopoderoso, Onze almachtige, machtige God. awe noche dia más, nos está contento que bota papia na nos coração. Op deze avond zijn we nogmaals blij dat u spreekt tot ons hart. E que o Senhor bota objetivo tapa educar-nos. En dat uw bedoeling is om ons te onderwijzen. Assim é, Senhor, que por ajuda-nos para chegar a conhecimento aún mais amplo dibo. En dat u ons wil dat wij dus u beter kunnen begrijpen. Awe noite, boa papia direct na nos coração. Vanavond hebben u direct tot onze harten gesproken. E Senhor, boa assim chamada clara a cada de nós, bem cerca a mim. En o Heer, u hebt duidelijk een oproep gedaan en elk een van ons komt tot u. Turco tá cansar e carregar. Allen die vermoeid en belast zijn. Assim é que abo por duna nos sossego para nos al. Zodat u ons rust kan geven voor onze ziel. E ao noite, cada de nós que está parado diante de bo altar ao noite. En elk een van ons die vandaag voor uw altaar staat. Cada de nós sabe. Elk een van ons weet. Senhor, se nós tem cansancio de alma, sim of não. Heer, dat wij vermoeid zijn van onze zielen. Costa seguro. Eén ding is zeker. Nós turtim mester dibo. We hebben u allemaal nodig. E ao noite, Senhor, nós te pedimos. En op deze avond vragen wij u. Vim de nos coração. Kom in ons hart. Transforma nos coração não. Transformeer onze harten. Trece conversão de nos coração. Breng bekering in ons E hart. Senhor, santifica-nos. En o Heer, heilig ons. Passou até sei botar chamando nos na je. Vandaar roept u ons voor. Senhor, nos saco de momento nang aqui que abo tá sendo expiação para nós. Heer, we weten dat u voor ons aan het pleiten bent. Maneira, Senhor, esse vos servidor a mostrar nos ao noite. Net zoals uw dienaar ons vandaag hebt laten zien. Mientras que abo tá quitando e picanan foi de riba. Dus terwijl u de zonde aan het verwijderen bent daarboven. Ajuda-nos para compreender nos responsabilidade aqui bom. Help ons om hier beneden onze verantwoordelijkheid te begrijpen. O Senhor tá para nós purificar nos alma não. Zodat we onze zielen reinigen. Den sanger de lamche. In het bloed van het lam. Para meio de obediência na verdade. Door uw waarheid te gehoorzamen. Assim é que nos porta, Senhor, den união cubo. Zodat wij in gemeenschap kunnen zijn met u. Ja, trabajando den harmonia cubo. Terwijl we in harmonie met u werken. Mientras que nós está purificando nos alma nan, Senhor, aqui bom nan. Terwijl we onze zielen hier aan het reinigen zijn, Por meio Heer. de fé de nosso Senhor Jesus Cristo. Door geloof in onze Heer Jezus Christus. Abo por quita nos picanan for de registro na riba. Dat u uit de registers onze zonde kan verwijderen. Assim é que nos number nan por permanecer den book de vida. Zodat onze naam ingeschreven blijft staan in het boek des E levens. Senhor, como é book de Daniel tabisa. En net zoals in het boek Daniel E staat. que turco su number guardo hanhas que bi den book de vida. Voor allen die hun naam geschreven staat in het boek des levens. Nan lo guardo rescatar. Zij zullen gered worden. Assim é que nós por guardo rescatar al final. Zodat wij uiteindelijk gered zullen zijn. Senhor, danke pecos nan aqui. We danken hiervoor, Heer. Ajuda cada die alma nan qua bem aqui delante na. Help elk een van deze zielen die naar voren zijn Vou gekomen. conhecer nan struggle ao noite. U kent hun strijd vandaag, Vou Heer. conhecer nan struggle com picar. U kent hun moeilijkheden, strijd Vou met de conhecer a zonde. debilidade nan com nantim. U kent de moeilijkheden die ze E hebben. vou conhecer a debilidade nan com amitim. En u kent de moeilijkheden die ik heb. Ajuda-nos para, Senhor, surpassar nan. Help ons om ze te overwinnen, Heer. Ajuda-nos para vencer nan. Help ons om hen te overwinnen. Para sobre de book de Revelação capítulo 3. Want in het boek Openbaring hoofdstuk 3, Versículo 5. vers 5, Vou avisar-nos. hebt u tegen ons gezegd. que vence. Degene die overwint, Locana cubo na blanco. die zal met u in het wit gekleed zijn. Quita su number voor je boek de vida. En u zal uw naam niet verwijderen uit E het boek des levens. confessar su number. En u zal uw naam belijden Dilante de botata voor uw vader e dilante de angelan san. en voor de heilige engelen. Nou, noite nos turque canana blanco. En op deze avond willen we allemaal in het wit gekleed zijn. Ajuda nos para o final. Help ons om aan het einde, Nós possali victorioso. dat we als overwinnaars eruit komen. Que em realidade nós pocana cubo na blanco vestir. En dat we in werkelijkheid in het wit met u kunnen wandelen. E que nós por alcançar o final. En dat we het einde kunnen behalen.
vida eterna. Het eeuwig leven. Dank je, Señor, pekosnaki. Dank u, Heer, voor dit alles. En el nombre santo de Cristo Jesús. In het heilige naam van Jezus Christus. Amén, Señor. Amen, Heer. Dios por bendición a cada uno de vosotros. Dat God elk een van ons mag zegenen. Agora humana nos por los e buckle op. Dus broeders en zusters, we kunnen de riemen weer afdoen. Sombra nos a aterrissar weg. Want Nos we zijn vai weer- chelo win back. We zijn even naar de hemel gaan en terug. Amen. Amen. Me quero invitar a praise team que por a canta e cantica final. Ik wil het preisteam uitnodigen om het laatste Themalied. lied te zingen. Onze themalied, Den Tempo Awor. Onze themalied in de tijd van nu. Thema. Tema. No. E come la? Tempo Awor. Nos vestimento. Den Tempo Awor. No está por nada. Oh, sea seguro, sea seguro, sea seguro. Diga ancra. Pero firme, danos Jesús. Romanang, no lubida, se pode petição de oração. Aí atrás é box que você escreve oração a dentro tirele. E também que você tem pergunta, tem box de pergunta. Que você deseja Bible study profundo, nós romang Argeni está aí presente, que é por duna cada que Bible study aqui lá. Voor iedereen die echt Bijbelstudie wil ontvangen, onze broeder Argenis is aanwezig. Voor degenen die Bijbelstudie willen volgen. Voor diegene, para a pessoa não que oração tem box de oração. En voor degenen die een speciaal gebed willen, hebben we achter een doos met gebed staan. Pessoal tem pergunta, nós tem doos de pergunta. En voor degenen die vragen hebben, hebben we achterin een doos met vragen. Waar je een vraag in kan deponeren. E amanhã nós está guardado back En morgen verwachten we jullie weer. para sobre tema Want het thema is papia 1, papia 2. Tá quem Suíça chega. vertel één, vertel het ander. Wie zijn oordeel is gekomen. Até amanhã que Deus que rumana, Tot morgen met Gods wil, broeders en zusters. que Deus por bendicionar você e guia você na caminhada sano e salvo back na casa. En dat God jullie rijkelijk mag zegenen, jullie iedereen veilig thuis mag brengen. Feliz noite. Een fijne avond.